Den Haag staat op zijn kop. Het is Prinsjesdag, maar wij gaan de traanrede doen. En zelf heb ik ervoor gekozen om de corporate greed in karakter te brengen door middel van deze outfit. Ja, en ik heb ook natuurlijk de nodige kolen bij me. Ja, we kunnen er niet vanaf. Laten we nou alsjeblieft ophouden met die onzin. Het is gewoon goed spul. We kunnen er nog jaren mee vooruit. En al die onzin, het klimaatverandering is allemaal onzin, weet je wel. Laten we gewoon zo houden als het is. Hè? Gezond, leuk, lekker. Toch? Zijn er ook wel andere figuren? Zijn het allemaal jouw collega's die er zijn? Ja, of, nou, het zijn allemaal figuren eigenlijk die iets te maken hebben met klimaatverandering. Dus we hebben... Ik heb een Jaguar gezien. Moeder Aarde gaat de traanrede houden. Hier komt een vliegend diertje voorbij. Dus het wordt even afwachten of we het ook echt gaan doen op de locatie. Oké, die locaties. Wat is de locatie? Je mag het zeggen, wordt toch later gebruikt? Het is voor de kerk? Voor de... Ja, het is voor het paleis. Het is voor, voor het paleis. Ja. Paleis van Tijn. Ja, dus... Oké, en wat over jou dan? Hoe ben je zo hierbij betrokken geraakt bij XR? Ja, ik heb met XR een tijdje de kat uit de boom gekeken. Wordt altijd een beetje kriebelig van logo's en zo. Mensen die allemaal heel erg met logo's gaan zwaaien. Dus ik ben me gaan verdiepen en toen wel begrepen dat er gewoon een goede basis is en een gedecentraliseerde manier van opereren die me heel erg bevalt. Waar je eigenlijk echt je eigen initiatief kan nemen en waar heel erg gelet wordt op veiligheid en toch ook gewoon ervoor gaan. Ook al betekent dat je je niet houdt aan de wet altijd. Dus ik vind het echt een actievoeren 2.0 wat hier gebeurt. En je vond het nodig om in actie te komen? Ja, natuurlijk. Ja, ik denk dat ik dat niemand hoef uit te leggen waarom actie nodig is. Het is bizar dat met bijvoorbeeld de corona dat de maatschappij heel snel kan schakelen en dat met iets wat zo belangrijk is, dat er zo getreuzeld wordt. Hou op. Doe iets, weet je wel. Word wakker. En het lijkt wel alsof iedereen nog een soort half in slaap is. En de politici, ik denk alleen maar korte termijn. Ja, wanneer, door wie kan ik weer herkozen worden? En welke plannetjes voor de korte termijn kan ik poneren zodat ik weer populair ben? Dus het is heel zorgwekkend. Een van de thema's voor vandaag is de burgerberaad, of dat is het thema? Ja, burgerberaad. Als de politiek het af laat weten, dan moeten de burgers in actie komen. En het is ook gebleken dat burgers zich eigenlijk heel goed realiseren dat er een ramp zich aan het voltrekken is. Alleen die moeten ook het voor het zeggen krijgen. En de burgerraad is daar een instrument voor. Je zei, heb je al eerder acties gedaan? Ik ben met die laatste actie bij het bij de opening van de September Rebellie ben ik ook betrokken geweest. Maar vandaag is wel een beetje mijn vuurdoop in die zin dat er een kans staat dat ik gearresteerd word. En hoe voelt dat? Ja. Het is niet iets waar ik per se zin in heb natuurlijk. En het is ook een beetje een moment van de waarheid in die zin dat ik gewoon nu moet beslissen van hoe belangrijk vind ik dit en ben ik bereid om daarvoor de wet te overtreden. En mijn antwoord daarop is volmondig ja. Want ik kan mezelf anders ook niet in de spiegel aankijken als ik er zo uitzie. Ja. Oké, heel veel succes gedaan. Dankjewel. Ik zie je na de actie. Ja, ik hoop in goede vrijheid. Ja. Oké, super, dankjewel.